Jij moet hier gaan leren, je moet los. Kan je liggen dan scholen goed in bed, kan je jaar in bed en jij leert op balzak. Nog als voor meter. Wie is die? Meter zit aan met die. Zet aan met die, laat een beetje rust. En dan zo weer wil zitten. Zet af met die. Zet af. Je kijkt hele dag TV. Hele dag. Eet leeg TV. Eet leeg, je naam is zo worry. Jij samen met Watling toe komen, je is onpad varen, je lang voeten. Dus een Eastervraag. Eastervraag heeft ook te lang voeten. Dus een eerste, worry. Kijk je, vader die broodmeel. Maak vanavond voor jullie pijs. En dan maak je voor jullie vanavond hier aardappeltje. Nee, sop. Ja, één aardappel. Eén aardappel met hij biefsop. Dat zal een lekker stuw. Als het wel een soeibrand, maar jij drukt hier. Gaan maak voor jullie kost gaar. Ik kijk nog een blankdang en dan kijk nog een kostling. Jij kijkt naksie, jij leert hier. Op balzak, hoe lang is je balzak al? Moet berg goed, hoor je? Ja, maar Chrisisa. Drank goed, drank veel. Weet je hoe komen ze land zo tegen elkaar om die handzakjes en de rugzakjes wil weten? Hoe komen ze la ouders dronk? Breng je baan. Ik kijk voor mij je blankdang en dan kijk kostling. Ik drank je net niet. Je krijgt ouders wat net drank. Ik kijk daarom nog een aardappel. Nog een aardappel is hier maar boef. Hoor je? Ik maak het lekker, weet je? Dit is nog een stielde drank die. Hoor je? Kom je, als je klaar is. Je stuur naar Suzanne toe. Nu kom je Suzanne voor een beetje voetenbier. Kom je. Kom haal het met boots tegen je. Kom trek die boots van mij. Suzanne zijn voetenbier, hij goed en sterk. En morgen sterk. Trek op die boots in. Trek hem. Ja, kan je lachen vanuit je die boots naar je zo omvat. En waar is ze daar? Dat kijk je zo in mijn sokje. Wat wil je zien? Ja, die trekje brandt ook was maar niet lekker, joh. Worry. Kom. Vader, 10 rand. Koop die voor mij 10 rand zijn voetenbier. Ja, vader, 10 rand. Zo 100 rand, Zisa. Ja, hoe ja, laat ik zien. Ja, zo 100 rand, ik nog verkeerd gekeken. Je is nog altijd die skellen met mij, alright. Wil je ook even een beetje op prijsje in de net, dus stiletje van mij. Kom maar met die voet. Wat trek jij onder de rand zo? Ga die mensen, gaat een Sylvia die vat van hoe kom... Nee, naar Sylvia toe, naar Sanne toe. Oké. Kom je bij Sylvia, bier is vloe. Dan beentjes bier. Hoe zeg je, waar gaan ze vat? Gaan ze met de 100 rand vatten? Als aan geld, hoe kom gaan ze er niet vatten? Ik ga niet naar iets, Zisa. Maar waar trek je? Ik ga naar voeten. Hey. Hoe goed je zit er binnenkort. Jij trekt te veel op mijn top. Vader is 100 rand. En dan koop je. Of spijt hem zo'n beetje nat. Waar is het doen? Spijt hem met doen maar 100 rand. Kijk, daar spijt hem. Of was hem met in die end of voet. Maar dan koop je voetenbier. Hang je hem op met die pennetjes. Dus dat kan nog eens 2 keer die pekken geprobeerd, maar ben jij... Ja, 2 keer die pekken met mijn geld. Boeta besluit nou 2 keer. Loop op mijn voetenbier. En breng me change. Ik moet nog morgen weer druk. Maak die pap en dan maak je een aardappeltje en hij sop. Nog eens 2 keer die pekje. Ja, je... Boeta, jij is mijn lassie. Er voor jou smash. En ik doe kleren gaat je. Ik heb daar een kost is nog gebruikt. Hoe kan je nog? Hoe kan nog zo'n pekken komen? Ga, die vind je krijgen. Spisana. Van mij komt ze 2 soeppekken. Waarvoor Boeta? Als ouders wat je squash is te brengen, ik kom nog met meel. Je kan zo wat niet. Je kan wel iets hier weer krijgen, maar breng mij change.